Goed. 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 Goed, goed. Goed, goed. Goed, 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 goed. Fout. Fout, fout. Heel fout. Heel fout, fout. Ik fout. Fout bezig met mijn hoop geld. Hoe rijker de mens, hoe gieriger hij is. Dat kan ook niet anders, want anders kan hij nooit rijk zijn. Arme mensen buiten niemand uit. Rijken wel. En dat is fout, dat is fout. Dat is goed fout, fout, fout. Heel fout. Dit overhemd hangt als een maliënkolder van schuld over mijn schouders. Ik zie een blauwe rivier door China stromen. Ik zie mooie vrouwen in de kracht van hun leven werken tegen loontjes. Zelfs de kinderen die hier aan het wisselen zijn, krijgen meer geld voor één tand dan zij daar voor alle broeken die ik mijn hele leven lang kan dragen. O schuld, o schuld, o schone kleren, o schone kleren campagne die nu in plaats van met een K met een C is. Dat is een hele verbetering. Nu zullen de wantoestanden tot het eind gaan komen. Een C is minder progressief dan een K. K in campagne klinkt niet goed. Campagne met een K, dat is actie met een K. He, dat is geitenwolle sokken. Geitenwolle sokken, waar ook heel veel goed foute sokken bij zijn. Waarbij de geit nog kool gespaard wordt, dames en heren. Waarin geiten onder gruwelijk lijden die sokken moeten maken, dames en heren. Actie met een K is mutserig. En ook onder de mutsen zijn hele fouten. Campagne met een C, dat is goed. Dat is goed, goed. Campagne met een C is goed, goed. Dan weet je namelijk wat het is. We moeten namelijk wel echt nog, het moet echt wel anders. Het moet beter. Want anders blijven wij toch roepers langs de zijlijn. Idealisten die uit het omroepbestel van de wereld worden geflikkerd. We moeten er met een campagne met een C naar streven dat je kunt winkelen. En dat het gewoon in de stad, dat je alle kleren die je koopt, dat echt onschuldige kleren zijn. Want zoals het nu is het natuurlijk toch een hoop uitgezoek. En de mens is van nature lui. Daar moeten wij rekening mee houden. Want zo is dat nou helemaal. Schone kleren moeten net zo vanzelfsprekend worden als schone was. En dan zijn wij namelijk ook eindelijk eens van die verschrikkelijke schuld af. Want zoals het nu is, kun je eigenlijk gewoon maar beter bloot door het leven gaan. Want dan weet je namelijk zeker dat je niks fout doet. En het is leuk, natuurlijk, dat is leuk, bloot door het leven gaan, maar het is een beetje koud. En dan moet je de kachel hoger zetten, dan komt er heel veel CO2-uitstoot. Krijg je dat weer. Daardoor, door die CO2-uitstoot, ontstaan er overstromingen in arme landen, waardoor alle kledingfabrieken worden weggevaagd. Hé, misschien is dat maar wel de oplossing. Uitstoot voor schone kleren. Zie je die actie voor je? Nee, dat is eigenlijk ook niet de oplossing. Die uitstoot die komt vanzelf al. Ik hoorde gisteren iemand beweren dat als Kopenhagen mislukt, en dat ziet er wel naar uit dat mislukt, dat het hier dan 6 graden warmer wordt. Nou, ik heb die man gelijk gebeld. Ik zeg, ik hou je eraan. Geen millimeter min. 6 graden. Overigens, de oplossingen liggen trouwens voor de hand. We hebben in Nederland hebben we 3,5 miljoen ADHD'ers. Zet die allemaal op een home trainer en je bent in één klap van het klimaatprobleem en het energieprobleem. Nee. Uitstoot voor schone kleren, dat is het ook niet. Nee. Maar blijf er aan werken, jongens. Het is goed, goed. En het kan nog beter, beter. Het kan nog beter, beter dat het best, best wordt. Maar blijf er gewoon goed aan werken. Maak het beeldender. Jullie zijn goed, goed, maar het moet beter. Schone kleren moeten iedereen passen. Daar heeft namelijk de hele wereld recht op. Dank je wel.